Een warme Godzegen vanuit Nehemia Paramaribo, lieve broeders en zusters. Welkom bij een nieuwe uitzending van gemeente Nehemia. Wij zullen u vandaag weer zegenen met een paar liederen en een mooie boodschap gebracht door zuster Hermine de Graaf. God zegen. Noa traga do deleguiu, Noa traga do deleguiu, Noa cadu do bigi loco deleguiu, Noa cadu do bigi Big rock alegre, Dona alegre, a Felizani, Manara Grafti, Muemie, Dona alegre, a Felizani, Manara Grafti, Muemie, Sawai You deserve the glory and the honor. Lord, we lift our hands in worship as we lift your holy name. You deserve the glory and the honor. Lord, we lift our hands. Lord, we lift our hands in worship as we lift your holy name. For you are great, you do miracles so great. There is no one else like you.
heet u van harte welkom bij de gemeente Nehemia Paramaribo aan de Fransjepanenstraat. Vorige week woensdag heeft broeder Lin samen met broeder Hermine en zuster Rachel een inleiding gehad over het geschenk dat we van God ontvangen hebben, namelijk de geestelijke wapenrusting. En ik wil verder met u deze wapenrusting gaan bespreken, uitleggen, kijken wat we ermee kunnen doen. Ik zal lezen, als u uw Bijbel leest mag u ook meelezen. We gaan lezen uit Efeze 6 vers 10. De geestelijke wapenrusting. Voorts, wees krachtig in de Heere en in de sterkte zijner macht. Doe de wapenrusting Gods aan, om te kunnen standhouden tegen de verleidingen des duivels. Want wij hebben niet te worstelen tegen bloed en vlees, maar tegen de overheden, tegen de machten, tegen de wereldbeheersers deze duisternis, tegen de boze geesten in de hemelse gewesten. Neem daarom de wapenrusting Gods om de weerstand te kunnen bieden in de boze dag en om uw taak geheel vervuld hebbende stand te houden. Stelt u dan op, uw lendenen omgord met de waarheid, bekleed met het pantser der gerechtigheid, de voeten geschoeid met de bereidvaardigheid van het evangelie des vredes. Neem bij dit alles het schild des geloofs ter hand, waarmede gij al deze brandende pijlen van de boze zult kunnen doden. En neem de helm des heils aan en het zwaard des geestes, dat is het woord van God. Amen. U hoort het, ik heb het gelezen, we hebben vele geschenken hier in de Bijbel, noemen we ze wapens. Het is een wapenrusting, een hele uitrusting. En als je hoort wapens, had broeder Erwin vorige week al gezegd, dan denk je aan strijd en oorlog. Maar God heeft dit gegeven als geschenk. Deze wapenrusting bestaat uit 7 onderdelen, 7 wapens kunnen we zeggen. En het zijn hele belangrijke wapens. En deze wapens kan je gebruiken als we worden aangevallen. U heeft het gehoord, als de boze dag komt. Meestal gebruiken ze wapens. Als er oorlog is, we maken veel strijd mee. En ik zal verder met u gaan, zal ik de wapens behandelen. We beginnen met de eerste wapen. De eerste wapen, stelt u dan op uw lenden omgord met de waarheid. Spreken we altijd de waarheid? Ik denk niet dat iedereen de waarheid spreekt. We zeggen vaak een leugentje om bestwil. Maar dan kan ik ook ons lenden omgorden met de waarheid. De waarheid van God. Spreek altijd de waarheid. Probeer het. Het lukt niet altijd, maar probeer het. In deze wapen zit kracht. En als we God hierbij betrekken, dan zullen we niet struikelen. Vroeger droegen de soldaten lange gewaden, een hele lange jurk. En dan hadden ze een riem nodig om die jurk vast te zetten, om omhoog te trekken, zodat hij niet kon struikelen. En als we niet de waarheid spreken, dan gaan we struikelen, we gaan jokken. En dat kan niet, dat wil God niet. Tweede wapen is, bekleed u met de pantser der gerechtigheid. Die pantser, zoals u ziet hier,
op het schilderij is de voorkant. Hier is helemaal bedekt met het pantser der gerechtigheid. En hier zit je hart. En ons hart is een belangrijk deel van het lichaam. Want alles wat je doet, komt uit het hart. Hoe is het met je hartsgesteldheid? Ik zal een voorbeeld nemen. Als we bijvoorbeeld moeten offeren aan de Heer. Je wil je gaven geven. Hoe doe je het? Doe je het met je hart of doe je het voor het oog van de mens? Als je het niet met je hart doet, niet uit liefde, dan wordt het niet gewaardeerd door onze lieve Heer. Dus alles wat je doet, doe het uit liefde, doe het met je hart. Je hart is belangrijk, heel belangrijk. Want alles wat uit Gods hart komt, is liefde. En dat moeten we ook uitstralen. Als je iemand helpt, help ook met liefde. Laat de linkerhand niet weten wat de rechterhand doet. Dat staat ook in de Bijbel. Als je het doet, God weet het. Derde hoeven het niet te weten. Doe het met liefde. En dan ga je naar een derde punt. Bereidvaardigheid van het evangelie des vredes. Het is een evangelie van vrede. Het is een mooie boodschap. Goede boodschap. Een boodschap van vrede. Zijn we bereid om te gaan, om die opdracht uit te voeren, om het evangelie door te geven. Want mensen moeten kunnen zien aan ons dat we anders zijn. Dat we het woord van God, dat we ook aan onze daden, niet alleen maar woorden, maar ook de daden. Want mensen kijken altijd, ze beoordelen je op je daden. Dus ben je bereid dit mooie nieuws van vrede uit te dragen aan de zielen die dit nog niet weten. Dan gaan we naar punt 4 en neem je bij dit alles het schild van geloof. Het geloof is belangrijk. Hoe groter je geloof, hoe groter het schild. Vertrouw je op de Heer. Geloof je. Wat geloof je? Laat het zien wat je gelooft. Het geloof is het belangrijkste. We zien God niet, maar geloof je dat Hij bestaat. Vertrouw je op Hem, ondanks je hem niet ziet. Ervaar je hem. Dus het geloof is heel belangrijk. Vijfde punt is de helm des heils. De helm, die militair soldaat heeft de helm aan. En die helm draagt hij voor bescherming. Want je hoofd, je hersenen zit daarin. En alles moet beschermd worden tegen die aanvallen. Tegen het vechten. Je moet je hersenen, je hoofd kunnen beschermen. En daar, dit is het belangrijkste. Je gedachten, je denken zit hier in je hoofd. We zijn continu aan het denken. We denken de hele dag. Als je niet meer zou kunnen denken, dan kan je zeggen dat je bestaat niet meer. Als je niet zou kunnen, het eerste wat je doet is denken. Waar denken we aan? Welke gedachten heb je? Ben je gehoorzaam? Welke programma's kijk je? Welke boeken lees je? We moeten daar ook bij stilstaan wat we doen. Want we kunnen ook andere gedachten hebben. Gedachten die God niet goed vindt. Dus bescherm je gedachten. Lees het woord van God en gehoorzaam God. Want als je kijkt naar deze periode, we zitten nu in de coronatijd. We kunnen niks. Je kan denken wat je wil, je kan plannen wat je wil.
Je kan niks. Meestal denken we dat we alles kunnen, maar we kunnen niks. Deze coronaperiode is een hele mooie tijd, eigenlijk zeg ik een waardevolle tijd. Het bepaalt je erbij dat je zonder God niks kan. Vliegtuigen, er zijn zoveel vliegtuigen die nu aan de grond liggen. Ze kunnen niet vliegen. Dus zonder God kan je niets. We zijn niks zonder hem. Het zesde punt is zwaard des geestes. Dat zwaard des geestes is het woord van God, de Bijbel. Hoe zit het met je kennis uit de Bijbel? Je hebt mensen die zoveel Bijbels in de boekenkast hebben. NGB, het boek, levend woord, Engelse Bijbel, ga maar door. Wat doen we ermee? Laat je het in de kast voor mooi als sieraad? Of ga je erin lezen? Ga je graven? Ga God zoeken. Bouw een relatie met deze God. Want zonder het woord van de Heer kan je niet groeien. De kerk is een kazerne. Alle kerken zijn kazernes, opleidingscentrum. En wij moeten goede, fitte soldaten zijn. Is je conditie, hoe zit het met je conditie? Ben je fit? Want als je naar de kerk gaat, als je het woord leest, als je uit de Bijbel leest, als je een relatie hebt met onze lieve Heer, dan ben je fit. Want je oefent, je traint, je gaat regelmatig naar je Bijbelstudies, je bent trouw. En zo leer je God beter kennen. Dus hoe zit het met jouw conditie? En vooral in deze corona-periode, hoe fit ben je? En het belangrijkste wapen die we hebben, het allerbelangrijkste vind ik, want alles zie je bij deze soldaat. Je ziet het schild, helm, zijn zwaard, zijn harnas, zijn schoenen, waarmee je het goede nieuws moet gaan vertellen. Maar het belangrijkste, alles is de voorkant, maar het belangrijkste is de achterkant, je bekking nodig. En dat is het gebed, want zonder gebed ben je nergens. Je hebt het nodig, is de belangrijkste wapen. En in al deze wapens, heb ik al gezegd, zit Gods kracht, Gods heilige geest. Die riem die we aandoen, hoe zit het? Vertoont die scheurtjes? Die wapenrusting, doe je hem aan. Of zit die, of ligt die ergens in de kast, onder het stof. Die riem, vroeger moest die riem, werd het helemaal, want het was van leer, het wordt helemaal geolieerd. Gezalfd met olie, schoon gepoetst met olie. Zodat er geen scheurtjes kan vertonen. En als die scheurtjes vertoont, het wil zeggen, er zijn dingen niet goed in ons leven. Er zijn dingen die we in orde moeten maken met onze lieve Vader in de hemel. En olie is een symbool van de Heilige Geest. En daarmee werd de riem gepoetst. Dus gaat u na. Waar ligt uw wapenrusting? Ligt die in de kast? Moet die gepoetst worden? Of ga je hem aantrekken? En als je hem eenmaal hebt aangetrokken, trek hem niet meer uit. Want deze wapenrusting heb je elk moment nodig. Het is een geweldig geschenk van onze lieve Heer. En vergeet niet bij alles wat je doet. Ga bidden, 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 bidden. Bidden is heel belangrijk. Heb je een plekje waar je kan afzonderen om deze God te ontmoeten? Als je een relatie met hem wil opbouwen. Want hij hoort gebeden, hij verhoort ze, maar op zijn tijd. Of denk je nee, hij luistert niet. Of het antwoord is nee. Het antwoord kan inderdaad nee zijn. En God weet waarop hij nee zegt. Misschien ben je nog niet klaar. Maar hij verhoort gebeden. Zoek een plek, creëer een plek. En ik zou zeggen, kijk naar de film War Room. Hele mooie film
de kracht van het gebed laat zien. En dat als je een apart plekje hebt waar je de Heer kan ontmoeten. Het is een geweldig avontuur met God. Je gaat hem begrijpen, je gaat hem verstaan. Want als je naar de Heer gaat om te bidden, soms doen we schietgebedjes. Of je denkt, oh even snel in de auto. Een schietgebed, want ik ben vergeten. Probeer tijd te nemen elke dag met deze God. Ga je leren kennen. Want als je gaat bidden met God, dan nader je tot de troon van God de Vader. Heb je contact met hem. En dan gaat hij je gebeden verhoren. Het staat ook in dit woord. Dat God altijd je gebeden verhoort. Maar niet wanneer wij willen. Op zijn tijd. Hij weet precies wat we nodig hebben. Vergeet niet te bidden. Voor je uit je huis gaat. Bid, bid, bid. Bidden is het belangrijkste. En vooral in deze tijd, we hebben tijd genoeg om God te gaan zoeken. Om die stem te gaan verstaan. Om te onderzoeken. Wat wil deze God mij vertellen? Welke plannen heeft hij met me? En ben ik bereid om te werken in zijn koninkrijk? Om die boodschap van vrede aan anderen te brengen? Ben ik bereid om voorbeeld te zijn? Ben ik bereid mijn licht te laten schijnen? Ben ik bereid anderen te helpen? Niemand is perfect. Nehemia is ook geen perfecte gemeente. We doen ons best. En we proberen God te gehoorzamen, zijn wil te doen. Door studies, door korte bemoedigingen willen we u ook helpen om deze God beter te leren kennen. Ik zal afsluiten met gebed. Vader in de hemel, dank u wel voor dit moment. Dank u wel voor deze dag. Dank u wel dat u ons aan elkaar hebt gegeven en dat u ons steeds wil gebruiken. We bidden voor vergeving van zonde. We bidden voor onze tekortkoming. We danken u dat u uw zoon heeft gegeven, heeft voor ons gehangen aan het kruis. Zijn bloed heeft gevloeid voor onze tekortkomingen, onze zonde, Vader. We danken u daarvoor. U bent een machtige, geweldige God. We danken u dat u ons ziet als soldaten, maar moeten we zelf willen in uw koninkrijk. De kerk is een kazerne waar soldaten van Christus opgeleid mogen worden. Maar we moeten ons ook openstellen. We danken u daarvoor. Vader, we danken u ook voor dit moment, deze tijd. De tijd waar iedereen het over heeft, over die corona. We bidden, Vader, voor families die iemand verloren hebben. Wilt u ze troosten, Vader. Vooral degenen die niet kunnen meemaken, de begrafenis, afscheid nemen, Vader. We weten dat u ze zult troosten, Vader. U bent een Vader die troost. Vader, we bidden, Vader, ook voor de zieken in de ziekenhuizen, Vader. Dat u ze geneest, dat u ze bijstaat, de verpleging. Vader, iedereen die hiermee te maken heeft. We bidden ook voor ons land Suriname, het geliefd land, Vader, dat u ons geschonken heeft. We bidden voor de president, we bidden voor de ministers, we bidden voor iedereen. We bidden voor de komende verkiezingen, dat het gaat zoals u wilt. We leggen dit alles in uw handen, in Jezus' naam. En we danken u voor wie u bent. Goede God, machtige Heilige. Amen. U bent mijn doel, u bent mijn hartverlangen, u bent mijn hartverlangen, u bent mijn doel, u bent mijn doel. Op mij heel dicht bij u, op mij heel dicht bij u. U bent mijn doel, u
Mijn hartsverlangen, u bent mijn doel, u bent mijn doel. Houd mij heel dicht bij u, houd mij heel dicht bij u. Oh, zing, Masra naar u, Masra naar u. You are one we have found. You are one we have found. Masra na you, Masra na you. Make me stop you, Reja. Make me stop you, Reja. Sing Masra na you, Masra na you. You are one we have found. You are one we have found. Masra na you, Masra na you. Make me stop you, Reja. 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 If